Goeiedag. Goeiedag. We ben je volgens mij bij de grootste sportman van de Westerheen. Nou, grootste, maar wel één van de grotere, ja. Ja, dat zou wel aardig uitkomen. Vertel eens, wat lijkt je er al? Nou, ik ga je van alles vertellen dat wie mijn voorbereiding vecht voor de coronaronde. Want vorig jaar ben we opnieuw gemaakt in de technische lockdown gaan. En toen zijn er van jongens, binnenblijven, geen besmetting en niks. Ik denk, lubbert, tegenovergestelde. Ik ging eruit, maar wel alleenig. Op een racefiets als op een crossfiets. En dat had ik tot nota. Jitjes van een vrouw, kerstdagen, oorten, nee, Sinterklaas, alle dagen fietsen, maar betiet, op jongens let, had het maar fietsen waren. En dat had ik nog tot Juterdij 624 keer volhouden. Kloosterman is zo'n zijn jeugd al tige sportief. Zijn voetballen hier van zijn 12e en 40ste levensjaar bij VVZ in de Westerheen. Ik na de voetballerij bezig bleven natuurlijk. En vooral zoals ik zei, in 1984 toen kreeg ik de griep, dus toen kon ik de Elfstedentocht net rijden. Ik denk, dan mag ik op een fiets rijden. In die tijd ben ik begonnen op de Elfstedentocht te fietsen. En inmiddels had ik dat 30 keer gedaan. 30 keer de Elfstedentocht. Dit is de keer dat je een 10 keer gedaan. Dit keer ga je 20 keer gedaan. En deze keer, dat weer 30, dat is te weinig. Kijk voor de coronatijd. En vandaar dat ik dus zei, jongens, in die coronatijd, wie moeten fietsen. Ik pak de crossfiets en alle dagen het loopje ervan. En nou, prachtig mooi, maar die had je zachtvolle keuze in paadjes. De fietsen machtig mooi. Van 10 kilometer bij Menwaar en 124 bij Prachtwaar. Elke dag een eindje om is van Kloosterman een must. Dat wordt proberen dat ze aanzien dat Rutte en zijn maatje zei van jongens, wie zit bij wat in een normale tijd. En dan moet ik vijf staan op, dan rijd ik weer 2 keer of zo. In plaats van elke dag. In plaats van elke dag. Elke dag is oors, maar de meest memorabele en voetendrekst zwieste tocht is nog net zo lang lien verrieden. Intussen stiert de teller al over de 24.000 kilometer. Nou, de meest memorabele tocht, dat voel ik wel even een week of 2 geleden. Dat we op zaterdag hier in Waterswoord een toertocht. En toen had ik mijn corona-rondje mooi in die toertocht smitten. Dus dat weer even 33 kilometer door een soort veldrit. Geweldig, prachtig mooi. Hoe net mooier. Dus je zou nog eens concurreren kennen met een Wout van Aert of een, in het veld rijden? Ja, dan doe ik mijn leeftijd even oversom, dan ga ik er voort in. Ik zou zeggen, er is maar één ding jongens. Pak de fiets, anders een beetje meer zetten. Je kan hem helemaal het holtje leeg rijden. Het kan het beter hartstikke gezond voor je hebben. En doe natuurlijk net het hele wees. Wel rustig gewoon natuurlijk, maar pak de fiets.